Hallo gamertjes, hier is de Fallout fanboy. Toen ik op de E3 de aankondiging zag van Fallout 4 was ik ontzettend enthousiast. Jim en ik moesten zelfs gaan vechten voor een plek voor deze perspresentatie. En jongens, dit was echt een natte ruf. Dit was echt een voorbeeld van hoe je absoluut geen demonstratie moet geven. De presentatie zou een uur duren en na een kwartier stond ik weer buiten. Ik heb niets nieuws gezien en wat ik graag had willen zien, een beetje meer uitleg over het crafting systeem bijvoorbeeld, dat mocht ik niet zien. Beetje raar. Ik moest het doen met een demo, dus geen hands-on experience voor mij. Van wat ze me wel hebben laten zien weet ik helaas niet warm. Ja, de interface was geüpdate, zo zag je bijvoorbeeld animaties van Pip-Boy, op de achtergrond zag je 3D-wapens, maar het was alles behalve significant. Ik moet toegeven dat ik blij ben met het nieuwe loot-systeem. Je kunt nu in-game looten zonder je Pip-Boy te hoeven openen. Maar het blijft gewoon een Fallout 3 gevoel. Ik heb niet het gevoel dat ik naar een nieuwe game zit te kijken, naar Fallout 4. Het lockpick-systeem is helemaal hetzelfde gebleven. Het hacking-systeem, zelfde interface. Ik vind dat allemaal gewoon heel erg jammer. Verder wordt de camera en het VAT-systeem nog steeds bestuurd door een dronken stagiair. En dat geeft gewoon het gevoel dat ik deze hele presentatie met een kater verlaat. Weet je, het is leuk dat die ghouls op je afrennen en dat je die armen eraf kunt schieten. Maar de animaties die zijn gewoon nog steeds zo stotterend als een maagd in een hoerenhuis. Vincent, ga je de game halen? Absoluut. Ik heb een verslaving, dus hopen dat ik 10 november niet naar rehab moet. Want dan komt de game uit voor de PlayStation 4, Xbox One en de PC.